Dit is het sportcomplex van Heerenveense Boys. En daar achter het hek werkt Heerenveen deze week toe naar de wedstrijd tegen NEC. Het vertrouwde Sportpark Squatterbolt werd dus voor even ingeruild. Ja, op ons eigen kunstgrasveld is vanmiddag de voetbalschool. En die wilden we niet aflassen. En wij zijn natuurlijk hartstikke flexibel om ons te verplaatsen. Dit was prima. Het is een mooi veld trouwens. En op dat mooie veld zien we Stefano Marzo rondjes lopen. De topmiddenvelder ongetoverde verdediger keert terug van een schorsing. Maar trainen dus niet met de selectie mee. Moeten we ons zorgen maken? Nee, normaal gezien niet. Ik heb een trap gehad maanden bij de belofte. Maar ik neem aan dat er geen probleem is voor aankomende zaterdag. En dat is goed nieuws voor Heerenveen, dat onder leiding van Foppe de Haan 14 wedstrijden speelde. Hiervan werden er 7 gewonnen, 6 verloren en 1 gelijk gespeeld. En in dat opzicht kunnen we de Haan dit seizoen een echte alles of niets trainer noemen. Ja, ik kijk nooit naar. Kijk, dat is net als met de beurs. Hè. De resultaten uit het verleden die hebben geen enkel effect. Dus elke keer moet je best doen, echt je best om te winnen. Nou, en als je dat niet doet, dan kan je nog gelijk spelen. Maar dat hebben we inderdaad niet zo vaak gedaan. Waar hoop je terug te keren? In de verdediging of op het middenveld? Nou, ik denk dat het misschien het beste is als ik op het middenveld terugkeer. Daar heb ik de afgelopen wedstrijden aardig gespeeld, denk ik. En ik denk dat daar misschien wel het beste is voor mij, ja. Tegenstander NEC staat met 35 punten op een 8e plaats en heeft 6 punten meer dan Heerenveen. Wil Heerenveen dit seizoen nog wat bereiken, dan moet het dus winnen om de aansluiting terug te vinden. NEC is die hebben zeker in de start van het seizoen hartstikke goed gedaan. Ze hebben heel veel punten gehaald. Ja, die zijn gewoon meer of meer in veilige haven, zou je kunnen zeggen. Nou, en wij hebben nou wat punten nodig. Dus we moeten echt proberen om er alles aan te doen om te winnen. Nou ja, zij spelen heel verdedigend. Dus ze is echt een ploeg die, laten we zeggen, naar voren toe weinig spectaculair is, maar wel een hele goede spits heeft met Santos. En voor de rest echt de boel achterin dicht timmeren. Nou, het is moeilijk om tegen te voetballen, maar goed, er zijn natuurlijk altijd mogelijkheden. Jullie zijn op dit moment een beetje in een niemandsland, kunnen we zeggen. Is er nog wat mogelijk voor jullie? Ja, maar dan zou je snel de 3 punten moeten pakken. En dan verklein je het gat naar de plaatsen 8 en 7 weer. En dan als je die weken daarna weer punten kan sprokken, kan je weer dichter daar naartoe kruipen. Dus ik denk dat het belangrijkste is om zo snel mogelijk die 3 punten te houden. En daar beginnen we mee hopelijk aankomende zaterdag. Ja, nee, je gaat nooit als nachtgas uit. Je moet altijd aan jezelf werken, altijd beter willen worden. En dat moet er ook inkomen, echt inkomen, om dat voor elkaar te krijgen. Maar het is wel een groep die heel hard wil werken, maar het ook altijd in de wedstrijd niet altijd laat zien. Nou, en dat moeten we ook voor elkaar zien te krijgen.